Woensdag is de kinderboekenweek van start gegaan. Ik ga vandaag eens langs bij de boekenwinkel in Oostburg om te kijken wat de kinderboekenweek precies inhoudt en wat voor leuke en spannende boeken er in deze boekenwinkel zijn. Vroeger waren wielen vierkant en de aarde was nog plat. Je mobieltje was een trommel en je huisje was een rat. Op je eten moest je jagen en een beekje was de kraan. Hoi, ik zie dat je op zoek bent naar een kinderboek. Nou, wat voor boeken lees je graag? Nou, ik lees graag stripboeken en ook boeken zonder plaatjes. En word je wel eens voorgelezen? Eigenlijk niet, want ik lees vooral in mezelf. Wat vind je van de kinderboekenweek? Ik vind het een hele goede kinderboekenweek. Ook voor kinderen die minder lezen, gaan nu meer lezen. En toen, nu mogen wij het gaan doen. Kijk omhoog en pluk de dag. Vul de straten met je lach. En toen, ik word een held. Ik ben Liesbeth Cornelissen en ik werk bij de Bruna in Oostburg. Voor wat bestaat de kinderboekenweek? We proberen kinderen zoveel mogelijk te laten lezen, omdat het natuurlijk heel fijn is en ook heel belangrijk. En dan wordt er ieder jaar een nieuw thema bedacht. Dan wordt een schrijver uitgenodigd om een cadeautje te schrijven. Er wordt een klein boekje geschreven. En dat krijg je cadeau als je hier een kinderboek komt kopen. Wat is het kinderboekenweek geschreven? Dat is van Arend van Dam en dat is een boekje met 8 verschillende verhalen. En daar laat hij ook een beetje kennis nemen met geschiedenis. Hij laat dat een beetje op zijn eigen manier zien. Ja. En kunt u een paar kinderboeken laten zien? Zeker. Deze, dat is een stukje geschiedenis en ook nog wel in Zeeland. En dat gaat over de watersnoodramp. Dat is een ontzettend leuk boekje. En zo hebben we er nog een. En die speelt, dat is van Rob Ruggeberg. En die speelt ook in Zeeuws-Vlaanderen af. Dus zo hebben we best wel wat boeken die ook nog hier in de omgeving afspelen. Dus dat is heel leuk. En wat ook nog heel mooi is, deze heeft net de Gouden Penseel gewonnen. Dat is van de week is dat bekendgemaakt. En het Gouden Penseel wordt uitgereikt omdat er ontzettend mooie illustraties bij staan. Het was superleuk om eens te weten te komen wat de kinderboekenweek precies inhoudt. Nu ga ik zelf eens kijken of er een leuk boek voor mij tussen zit. Tot ziens!